XCSC Danky. Jai, jai, Romy soda. Romy soda. Romy soda. Jai, jai, jai. Ik zeg dank je. Ik zeg dank je. Ik zeg dank je. Jij, jij. Ik zeg dank je. Ik zeg dank je. Ik zeg dank je. Ik zeg dank je, dank je, dank je, dank je, dank je. Zij, ik zeg dank je. Ik zeg dank je. Ik zeg dank je, dank je, dank je, dank je. Ik kan jakken dank je. Ik kan zeggen niet, ik kan voelen nu zo'n zakje. Die meeste, wat ik kan nou heet is nou eerder. Kijk je boet uit de movie en ik kan zitten hoog op je benen. Ik heet die stressie, ik kan ze mezelf, kijk je, ik kan lus die stressie. Ik kan ze mezelf en ik weet ik is een baas, ja. Maar stel uit en ik heb af van elke dag en nou kaas, ja. Je voelt zich al dien. Jaren boet op af zijn nu elke dag mijn kaas. Hangen poesie jaren broers, hoe jij slaapt. Wie ik kan doe ik zo met jij, dat baat. Nee, kijk je, zij, alle witte boeren doen en dan weer om met jas. Op een bitte boeren, ik is aan de schaar. Wanneer de jelle poesie laat me zomaar fucking laag. Zo kan jij komen, zij is zo eentje blaf. Dan kan je boet af, ik kan niet bieden voor genoeg. Die biedt laf voor mij, je boet af, het op zo'n sops. Wanneer de jaren binnen, zij kan me niet zeggen stop. Wanneer de, zij gaat die bijna stop. Nou jelle nigga juist te volgen, gaat ze dalen. Wanneer de jelle poesie, jelle amma gaan lokalen. Ik is aan die boeien boeren, kom je jens gaga. Ga alle rippen boeren, gier man. White zijn nigga, hoe kan je bestrijden nigga? Ik het aan die eerlijk is me niet te voorbij nigga. Samen white die handen, alle wittes doen het zassen. Ora was zap, op een beetje wordt gekrassen. Je kan niet gaan zijn, mijn handen dus in kaas. Gaan putten, daar je willen kool met mijn baas. Gaan putten, alle witte broers met mijn moeder. Gaan putten, daar je met mijn boetaks met mijn fuck. Ora was gaan